Wij zijn bezig met het planten van bloemkool. En die komen dan de grond in en dan kunnen we ze over 3 maanden kunnen we ze oogsten. Is het leuk werk? Het is hartstikke prima werk. Het zonnetje zit erbij, de temperatuur is goed, kan niet veel misgaan. De mensen op de plantmachine doen het werk en ik controleer of elke plant er goed in komt. Er mist nog wel eens een keer één. En wordt het werk een beetje goed hier? Ja, ik denk het wel. Hè. Dat gaat helemaal goed. Ja, zeker. Ja. Want wat gebeurt er binnenin alweer? Ze doen de plantjes in de carousel. Die vallen dan naar beneden in het voertje wat getrokken wordt door de plantmachine. En nou ja, dan worden ze aangedrukt en dan staan ze er. Wacht even hoor, anders hebben ze het achter heel druk. Ongeveer 3 maanden heeft het nodig om een volledige bloemkool te worden. Wij planten 1 keer per week ongeveer. Dus per week gaan er ongeveer 20.000 planten de grond in. Tegen half juni dan zijn ze klaar en dan kunnen we oogsten.